CBS De Wienroos in Waterswaard docht zo'n het begin al mei aan de nationale boetenlesdag. De squalle vindt dat belangrijk en had meerdere projecten om elke nien fit en zoen te houden. Joet wie elke nien op squalle dus vooral boetende lokalen te vinden. We hebben eerst rekening dien en daarna hebben we boeten jatten. Toen hebben we een spultje dien en zo. En we zijn ook nog steeds bezig met spelling, met gezegden en redenkundige ontleding of zo. En dan hingen ze krijgt ook kaartjes op met kniepers en dan moeten we die zin oerschreeuwen en de gezegden en onderwerp vinden. De boetenlessen jouwen de band volle meer motivatie. Nevens de juf binnen ze daar toch een stuk actiever. En het is ook wel logisch dat ze er graag uit willen. Het is vanaf groep 3 zitten ze, dan hebben ze al hun eigen tafel en hun stoeltje. En nou proberen we die ook van 2 naar 3 toch wel spelenderwijze mijn protte speelsmomenten in te bouwen. Maar het is toch heel loos als ze bij de kleutergroepen bijkomen. Dus het boeten vinden ze heerlijk. Maar dat is kerstexien. De band ze hoeven het hut erin, maar ze zijn gewoon zo enthousiast. Ze bewegen gewoon echt heel vol. En ze kan iedereen zijn ei kwijt en dat is ik super zoen. Ik vind het sowieso belangrijk. Dan krijg je kind lekker bewegen. En bijvoorbeeld je zegt boeten een boekje te lezen en er komt dan een liefdesheersbeestje op die boek. Nou, dat is gewoon heel interessant. Dan leer je stek van die beestjes. En bijvoorbeeld wie crea boeten bijvoorbeeld. Dan de band die ben ook een insectenhotel met mij te zien. Dat is echt heel mooi. Om de lessen boeten door er wat in te houden, bedenken ze heel tijd naar je opdrachten. Zo houden ze de band in beweging, zo is het idee. Mijn lezen doen we ook wel. We doen ook wel estafette als we bepaalde klanken oefenen, met een V of een F. Dan kunnen ben lekker even vliegen en ben ze heel actief even bezig. Zonder dat ze zelf echt in de gaten had dat ze echt heel wat aan het leren bent, maar het gebeurt toch. Als het aan Pieter Herre leidt, maar er wel vaker wat verhoren worden aan de lessen. Vergeet de klaslokalen maar, het is volle mooier om boeten door te leren. Iedereen lekker in het gas zitten en dan zo'n boert op wiel en dan kun je daarop schreeuwen. Dan zit wel eens op knibbels in de zandbak of op het gas.